everyone stops when they come in and says, "Oh shit," or "Wow," or something like that. And it's kids or adults, Swedes or foreigners, doesn't matter. Wat een succesvol oorlogsschip had moeten worden, strandde al voordat het de haven uitgevaren was. Pas na honderden jaren werd de Vasa weer omhoog getakeld en aan land gebracht. Vervolgens stond Stockholm voor dezelfde vraag als Lelystad nu. Wat te doen met zo'n vervallen schip? De Zweden wisten er wel raad mee. The museum is built with exhibitions around the ship. Different exhibitions telling different aspects of the story of the Vasa, like the salvage or the warfare at the time, or life on board at the time, and so on. And the idea is that wherever you are in the museum, you shall always be able to see the ship. You shall be able to see the ship from beneath or from above or from all sides, from in the aft or in the foreship and so on. Het Vasamuseum is eigenlijk meer dan een gezonken schip. Het is een tijdcapsule, een beleving. What's different to many other museums is that usually museums have their objects in glass cases. But in this case, we let all the people, all the visitors into the glass case, which is, in this case is a concrete case. But people are inside the case, very close to the ship. En het museum is populair. Het Vasamuseum kan rekenen op zo'n 1,5 miljoen bezoekers per jaar. Maar het succes heeft ook een keerzijde. Zoveel bezoekers dicht bij het schip maakt het lastig om het in goede conditie te houden. In 2004 werd een grote investering gedaan om de temperatuur constant te houden. Since then we've managed to keep the temperature, it's around 18.5 degrees, plus minus 1.5 degrees. And the humidity is around 53%, relative humidity plus minus 2% perhaps. But I mean, it's a huge space, right, that you need to control. So it's really fantastic that we're able to do this. But it also is, I mean, if you should take one measure, that's it. Like, to keep the climate stable is really, really important for preservation of any material, really. Een belangrijke les voor de Batavia. Maar misschien is ook de locatie van de Batavia niet optimaal. Batavia is not in Amsterdam, it's in Lelystad, which is, well, it's not far away, but it's not in the center. We actually are very close to the city center, which makes it much easier for tourists to come here. And then we have had, which might be very important, we have had very, very strong PR marketing since the salvage in the 1960s. Nowadays very much to tourists in like China and India and things like that. Actieve marketing, een constante temperatuur en een goede locatie zijn belangrijke lessen voor de Batavia. Maar als de Batavia hersteld wordt, dan is het belangrijk dat niet eenmalig te doen, zo weten ze in Stockholm. The conservation and the preservation, of course, of any cultural heritage, it's continuous. It needs to be you need to be at it all the time. You need to monitor and you need to check, and you need to check what you presume would happen, and then you need to take measures to see that you constantly improve, you know, whatever you can improve to preserve the ship in this case for as long as you can. De Zweden hebben van een zinkend schip een succesvol museum weten te maken. En met een omweg heeft de Vasa dus de internationale allure gekregen die het oorspronkelijk had moeten krijgen. En van de kennis die hier is opgedaan kan de Batavia misschien profiteren.